gesproken, we hebben een dame in, hier ook gestrikt vanavond. Zij heeft op een mega paradefestijn zingt zij vaak liedjes. En als ze dat doet, dan spreken duizenden mensen achteraf van wie was dat eigenlijk, die mevrouw? Nou, ze is langzaam maar zeker aan het doorbreken. Ze heeft zelfs een nieuwe single, die gaat ze zometeen ook zingen. Dat zenden we live uit op de radio. Laat je nog even horen op de radio, Zwolle! Ja! En dus even bewijs dat er wat mensen staan. Hier is Belinda Kienaar. Ja, ja. Is het mijn mens, waarop ik begint? Vlieg als een blinde, rij in de oceaan, maar ik ben. Belinda Kienaar, dankjewel Belinda. Wat vinden jullie van die plaat? Mooi. Mooi hè? Ja, ze zeggen allemaal mooi. Ik heb goed nieuws voor je Belinda, wat ook een verrassing. Want jouw producer die zeg maar ook verantwoordelijk is voor Jeroen van der Boom, Nick en Simon, Viva Hollandia van Wolter Kroes. Geef even dame, haal hem er even bij dames en heren, want heeft een verrassing. Edwin van Hoevelaak dames en heren, dit is hem. Edwin, welkom ook. Jij hebt Belinda net oneerbiedig opgenomen. Ja, zeker. Ja. Hoe ging dat? Ja, dat ging heel goed. Dat ging heel goed. Ja. Jullie, even voor de mensen die dat niet helemaal snappen. Jij hebt een studio, geluidsstudio. Jij maakt muziek. Hè? Jij bent producer, ben jij. Daarnaast doe je heel veel andere dingen. Je zingt zelf ook. Maar je hebt iets in je handen en je gaat iets overhandigen. Dus ik trek me even terug. Ik geef jou de microfoon. Dat is je toevertrouwd. Want dat doet hij vaker. Dames en heren, Edwin van Hoevelaak. Goedenavond mensen, hoe is het met jullie? Gaat het goed? Ja! Hartstikke leuk. Maar hebben wij hier te maken met nieuw talent, ja of nee? Ja! Dat dacht ik ook. Belinda, lieve schat, nou, we hebben een nieuwe plaat opgenomen, dames en heren. U heeft het net gehoord. Vindt u het een leuke single? Ja! Ja, hartstikke mooi. Belinda, alsjeblieft voor jou het allereerste exemplaar van Zeven Oceanen. Vanaf nu veelvaardig door op Radio NL, dames en heren. En houd er in de gaten, Belinda. Dus nou net een van die parels, die kom je zo af en toe dan tegen. En ik heb het voorrecht om te mogen werken met heel veel Nederlandse artiesten. Waaronder Nick en Simon, Jeroen van der Boom. Maar zij past er absoluut tussen en u gaat nog zeker veel van haar horen. Zeven oceanen vol tranen die mij dragen op de liefdesrivier aan jouw zij. Want waar mijn hart de branding breekt, is er één.